spelers van Ajax en Barcelona voor wat inderdaad de finale is van dit Amsterdam Tournament. Ajax met 13. Maxwell als linksachter de positie overnemend van John O'Brien, die dus rust krijgt. En op de linkerkant van het middenveld speelt Witsche. Dat een van de twee wijzigingen in vergelijking met de vorige wedstrijd. Want Ajax heeft een nieuwe spits, zoals van tevoren al aangekondigd. Zlatan zou de eerste wedstrijd spelen. En Mido mag dan in de spits spelen in deze wedstrijd tegen Barcelona. En dan Barcelona met maar liefst 7 andere spelers. Onder andere een andere keeper, Bonanno, een Argentijn. En niet de wijziger rechtsachterin, maar de Fransman Philippe Cristanval. Wel Kluivert als nummer 9 in de spits. Maar ook geen Riquelme, maar Luis Enrique die samen met Saviola achter Kluivert zal spelen. Van Gaal en Koeman. Koeman ooit assistent van Van Gaal bij Barcelona. Kivu. Het schot van Christian Kivu. Niet echt meteen geklemd door Bonanno. Maar hij gaf ook geen rebound toe waar Sikora misschien wat mee kon. Koku. Kluivert, Saviola, Saviola, Kluivert, prachtig gespeeld, geen buitenspel. En dus maakt Kluivert hier 1-0 van in de 10e minuut. Maar het had er toch alle schijn van. In de 10e minuut van Barcelona. Het is moeilijk te zien, want wanneer wordt die bal nou gegeven? Het zijn aardige beelden, maar niet om te bewijzen of het nou wel of geen buitenspel was. Maar Kluivert maakt in ieder geval 1-0. Van der Meijden. Iemand erachterin. Mendieta loopt daar over de zijlijn. Dat wordt geholpen door Sikora, maar het programma door. Witsche. Dat is ook een goede voorzet trouwens. Daar kan op gekopt worden en voorlangs. De voorzet was van Witsche. Frank de Boer. Kan dit. Ligt ook wel aardig voor een linksboot. Mendieta met rechts. Kan dit. De bal in het midden ligt. Is er ook wat voor een rechtsbenige te zeggen. Xabi staat er ook bij. Mendieta. Over de muur en Stekelenburg. En dan is die in tweede instantie voor Stekelenburg. Maar in derde instantie is hij voor Kluivert. Die hem naast liep. Hier de reactie van Stekelenburg. Knap, want hij ging al de andere kant op. Moest zijn koers wijzigen, deed dat heel snel. Gaat ook hier met gevaar voor eigen leven naar de bal toe. Mendieta, vrije trap. Ah, die wordt van richting veranderd door Kivu. En dan is de redding van Stekelenburg helemaal een geweldige. Saviola, Mendieta, Luis Enrique. Saviola was de bedoeling, ja, Kivu. Kluivert. Er zijn veel mensen van Barcelona nu mee aan de rechterkant hier. Mendieta. Cristanval moet daar zijn voet tegen aanzetten of anders Saviola wel. Die kwam daar goed naar binnen. En de bal voor van Mendieta voorbij aan Cristanval. Saviola had hier natuurlijk moeten scoren. Vlak voor een overtreding van Galasek. Leek niet helemaal, maar goed. Gaat erop genomen richting Kluivert. En daar komt Saviola. En die maakt er 2-0 van. Heel cool, heel koud. 40ste minuut. 2-0 Saviola. Na een overtreding die geen overtreding was. De vrije trap die snel werd genomen. En Kluivert zag Saviola. Knap neergelegd. Knap afgemaakt. Vrije trap. Frank de Boer. Kluivert met het hoofd en Saviola met de 2-0. We gaan eens kijken of Ajax het inderdaad voor elkaar krijgt om 3 goals te maken. En dan ook nog eens een keer zorgen dat de deur achterin gesloten blijft. Van der Vaart jaagt meteen door op Savi. Kivu.
Bergdom. Wilson. Guido. Ajax mag gooien omdat Frank de Boer de bal als laatste raakt. Terwijl hij goed weggedraaid door Van der Vaart. Guido moet een stapje achterwaarts maken en daar Guido intikken. Zo, en we zijn begonnen. 46e minuut. Guido met de treffer. Iets meer dan een halve minuut gespeeld. Als Van der Vaart dit doet in de korte hoek. En via keeper Bonanno is het Guido die de rebound pakt. Hij komt eerder bij de bal dan Michael Reiziger. Die dus weet dat de wedstrijd voor hem ook begonnen is. Xavi. Dit is Koku. Kluivert niet. Kivu en achterin. Zo, ja, dan is het meteen 3-1. Saviola. Dat is een minuutje later. Maar dat was de conclusie aan het begin van de tweede helft. Ajax moest 3 treffers maken. En moest zelf de deur ook gesloten houden. Nou, 1 van de 3 was snel gemaakt, maar de deur stond hier te geropen. Waardoor Saviola de marge weer herstelt naar 2. Het staat 3-1 voor Barcelona. Ja, veel vrolijke gezichten. Zij zijn toch hard onderweg om dit toernooi na te schrijven. Frank de Boer lost dit goed op. Reiziger wat minder, dankzij ook het vellen van Witsen. Van der Meijden. Van de Vaart, Guido, Guido. En daar waren ze weer even. Lassen. Guido terug op Van der Meijden. Witsen. Van der Meijden. Ziet er lekker uit. Zo, dat ging maar net voor langs. Het schot van der Meijden. Guido had hem bijna nog aangeraakt. Guido komt door. Van der Vaart. Van der Vaart. Knap! Hoho! Heel knap. Rafael van der Vaart. Het is 2-3. Knap al aangenomen, knap meegenomen, knap ingespeeld. Maar de ingooi van Trabelsi, doorkoppen hier. En dit is echt heel knap van der Vaart. Reiziger terug. Kluivert kop door. Kivu let wederom goed op. Laten we niet vergeten dat het in deze tweede helft al heel snel na een treffen van Ajax alweer een treffen van Barcelona was om het feest te verstoren. Kivu. Kijk eens. Maxwell naar Roberto. Van der Vaart en Guido kruisen. Pina er ook dichtbij. Maxwell terug. Maxwell terug. En die bal valt. Ja, nee, ja. Het staat 3-3. Rafael van der Vaart. Het is een treffer waarin heel duidelijk wordt dat Ajax de derde treffer wilde maken. Want echt briljant van schoonheid was hij niet, maar wel verbeterd. Mensen vochten voor elke bal. Maxwell, hier blijft hij liggen. En krijgt eerst Guido. Via Frank de Boer is het dan Rafael van der Vaart. 3-3. Dan heeft inderdaad Ajax dat gedaan wat ze moesten doen. 3 keer scoren, alleen jammer van die ene tegen. Het staat 3-3. Met dit resultaat is nog steeds Barcelona de winnaar van de Amsterdam Tournament. Maar Ajax is er een stuk dichterbij. Dan 3 minuten terug. De
doelpunten van Bergdormo. Witsche evenzeer. Van de Vaart, van de Vaart. Mooi gedaan. En dan door twee heren omvergelopen. Dit is Rafael van der Vaart. Heel mooi gedaan. Een hoekschop op door Van der Meijden. Mido en nee. Frank de Boer. Het is toch Mido. Het is Maglas. Het is bijna Zlatan. En de vrije trap is er. Van Ajax. Een van die twee zal het moeten doen. Kivu maakt het meeste aanstalten om de bal te gaan trappen. Het is toch Witsche. Het is toch Witsche. In de laatste minuut Richard Witsche. De oudspeler van Barcelona maakt er 4-3 van voor Ajax. Witsche kwam tot spelen omdat O'Brien rust werd gegund voor deze wedstrijd. En omdat Van der Vaart al was gewisseld, moest Witsche het doen. En hij doet het. En dan is het 4-3 voor Ajax. En dat na een schier hopeloze 3-1 achterstand in deze wedstrijd. Waarbij duidelijk leek, dat komt toch bijna niet anders, dat Barcelona deze editie van de Amsterdam Tournament zou gaan winnen. Maar het is Ajax dat wint. Wegeneef fluit af. Ruststand 2-0. En Witsche krijgt vele felicitaties omdat hij in de laatste minuut van de wedstrijd de vrije trap binnenkrulde en Ronald Koeman blijft doorgaan met het pakken van prijzen. Ajax dat en Manchester United verslaat en Barcelona. En dan mag je met trots en terecht de beker omhoog gaan houden. Kivu!